En om trouwens een soort prietpangie rommel. Waar je heftig soort. Het is een hele battle. Dat kan je sowieso niet doen. Oh, maar je gaat hem gewoon onderbreken. Gewoon. Eindelijk, like artiest iemand move, like wat ondernemen. Je kan je bankzaken doen. Ja, die mensen zijn dat heel Pagwa ding aan het verpesten. Atukumpeleng. Atukumpeleng. Zodat wil ik misschien niet politiek wise opgaan, maar we merken wel dat er verschillende partijen zijn rondom Aheer Pagwa Sang. Want het is niet meer op plein toch? Klopt. Het is nu op boulevard. Maar nu 2 dagen. Action. Maak mooi. Man, ik weet niet. Maar ik vind zulke dingen echt grappig. Maar ik vind zulke dingen echt grappig. Wat ik grappig vind, ga jij niet begrijpen. Your problem, man, no me problem. If you make come and pay my pay then talk. Your problem, man, no me problem. Yo, it's your boy Shaq.sr, weer eens spectaculair op je beeldscherm. We're back, een beetje... Wat zou ik zeggen? Nee, ik ben nog niet uitgesproken. Wat zou ik zeggen? Hey. Woe! We zijn even, we hadden een kleine pauze, maar we zijn terug voor jou en je vrouw. You know what it is. Haal uit je boy, stel jezelf even Is je boy Vera, de rasboy himself, terug van weg geweest. En we gaan het een spannende aflevering maken, net als altijd weer. Ik ben hier met mijn 2 broeders, Dance, Shaq, Dance, talk to the people. Wacht even, voordat je gaat praten, zijn we zijn broeders? Dat zou ik net zeggen, Hey, broeders, neven, same thing, just do your thing. Nee. Isa toch, ik ga niet eens veel praten, Dance Baby is back. Isa toch, flexen het en we gaan gelijk van start. Nieuwe aflevering Pier Borsu. Nieuwe aflevering, nieuwe ontwikkelingen. Nieuwe onderwerp. Ja. Er is heel veel gebeurd in die tussentijd. Natuurlijk kunnen we het niet over dat alles hebben. Dus we gaan het gewoon houden op die recentelijke dingetjes. Ja, zaterdag. alles aan het zijn de afgelopen tijd. Jawel. Maar we waren niet bezig, dus de onderhoud is aan het antwoord. Dus dat. Yes. Maar, We hebben het, laten we het houden als niet gezien. ja, maar we hebben het wel gezien. Maar. Misschien wel eens aan wel. Sato. By the way, shout out naar mijn fans. Gewoon, Sato, de man zei tatoeëren meneer. Gewoon love voor jullie. Je hebt geen fans? Hallo. Oké. Terug naar het onderwerp, heren. Er is iets naar boven gekomen van minister HI Ja. Sang over artiesten die nu kunnen gaan registreren bij KKF en leningen kunnen nemen of zo. Vakka, wat vinden jullie daarvan? Sowieso zijn de meningen een beetje verdeeld. Maar het kan goed gaan en het kan slecht gaan. Ze hebben maar een klein deel gezegd. Ja? Er is niet genoeg informatie echt uitgekomen. Hoe gaat dit ding precies te werk gaan wanneer het al eenmaal is gestart en everything. Maar sowieso heeft het een goede kant. If eindelijk artiest iemand move, wat ondernemen. Je kan je bankzaken doen. If je LB optreden, je kan go start die money zonder smaak actie. Het is legit. Het is legit, je kan move en everything. Maar aan de andere kant heb je ook die belastingtory die nog niet echt gevormd is. Als je ook gaat kijken naar die auteursrechten, dat is er nog niet. Hoe gaat dit allemaal echt gewoon een goede vorm nemen? Het moet duidelijk zijn voordat men zomaar stappen gaat ondernemen. Dus ja. Kijk, sowieso vind ik het gewoon lady dat er een zeg maar wat liever gepompt wordt, om het zo te noemen. Kijk, ik kan nog geen uitspraken doen of uitspraken maken omdat ik nog niet precies weet wat het inhoudt. Ik weet alleen, ze willen het zeg maar vast gaan maken dat je als artiest zeg maar ook, dat ook een beroep is. Ja. Dat vind ik mooi. Dat is als mooi. ze dat willen doen, vind ik gewoon mooi. Het mooie ervan is eigenlijk dat er zeg maar, er wordt dus een markt gecreëerd. Oké, ja. Om het muziek gebeuren. Klopt. En dat vind ik vind het mooi. Nu wil ik weten, wat is de next step? Want nu weten we gewoon dat ze dit willen doen. Ik wil weten, hoe gaan we ermee leven? Wat zijn de regels eromheen? Wat krijg je erbij? Wat zijn de nadelen? Wat zijn de voordelen? All of dat heel pakket wil ik gewoon hebben voor me. Zodat ik weet van, nu kunnen we starten. Met Begu, Nogolong, teklening, zomaar, Wallosan, Isato. Kon je wel. Kon je wel. Isa voor de sangat Roko.
Als je money haalt, ga je investeren in iets. Je moet sowieso je plan maken, stappenplan. Dat is gewoon dingen, het zijn dingen die ik wel gewoon, globale dingetjes die ik wel mee wil geven. En om trouwens een soort prietpangie rommel. Denk je dat dit te maken heeft met de afgelopen commotie van Surinaamse artiesten en een vergadering wat er was en al dat soort dingen? Of denk je dat dit gewoon weer een apart ding is? Ik denk dat het apart is. Want anders zouden ze het echt ook gewoon onder één noemer hebben gebracht en iedereen bij elkaar hebben geroepen, everything. Maar het was echt. Want ik hoorde ook dat die ene was, de eerste vergadering dat die was afgelast. Juist, dat was van HI zelf. Klopt, en daarna kwam die andere en ineens kwam dit weer. Juist, dus het leek gewoon op apart. Ja, dus. Ik weet niet wat is, ik weet niet, ik kan denken wat ik wil, maar ik weet niet wat de eigenlijke reden is of zo, snap je? Ik vind het alleen mooi en ik hoop dat er gewoon werkelijk wat van terecht komt. Er is heel veel talent, ook heel veel nieuw talent. En je snapt, we doen ook heel vaak de ronde, hier en daar. Ja, dat zeg ik toch. Dus er is heel veel talent en nieuw talent. Ik heb pas nieuw talent ontdekt. We doen heel vaak de ronde en misschien wel op Chim man of zo, naar Biggie man toe, voor een boytje van kletsbakken. Wat deed je de ronde? Hier en daar overal, misschien wel een man die, ze doen hun ding, maar ze kunnen het niet zeg maar, met de volle potentie doen. En dat is wel jammer, omdat je pas iets goeds uit iets kan halen als je het met de volle potentie doet, om het zo te zeggen. Maar ja, like I said, we kijken wat er van komt, wat er van terecht komt, wat de verdere ontwikkelingen om dat punt heen zijn. Nou, ik ga je eerlijk zeggen, het leek diep wat je hebt gezegd, maar je hebt eigenlijk niks gezegd. Maar ik apprecieer het ook gewoon. Dat je hebt gesproken. Ja man, je moet ook gewoon praten. Snap je? Ik apprecieer het wel gewoon. Maar, nou is goed. Maar eenmaal dat we zo net spraken over verschillende partijen en zo, wil ik misschien niet politiek-wise opgaan, maar we merken wel dat er verschillende partijen zijn rondom Aher Pagwa Sando. Ja, er is een heel heftig soort. Het is een hele battle, dat kan je sowieso niet doen. Oh, maar je gaat hem gewoon onderbreken gewoon. Ja, maar nu mag je praten hoor. Nee, ik kan maar die denken. Anyway, wat ik merk is sowieso een soort heftig san ipsa. Ik merk het op mijn sms, ik merk het op de radio, ik merk het grootst op Facebook. Wallo fiti, pagwa dit, poeder, wops, bebedoem. Is wel leuk natuurlijk, want ik bedoel van donderdag zit ik gewoon thuis, ik heb niks te doen en ik wil wel gaan feesten. Met poeder en heel veel muziek. Ik zag er dus, als ik niet thuis hoef te spelen met poeder gewoon in de buurt, er is een plaats om naartoe te gaan. Ik bedoel van, waarom niet? Yes. Maar kijk, voor alle dingen, orga hè, sa, ishi. Welke spreekt voor jullie? Lustig We gaan niet doen alsof. Lustig. Standaard. Isaac van de Sande, we doen dat al jaren toch? Juist. We doen dat al jaren. naam staat al in de samenleving. Wat je hebt, ken je al. Ja, wat je nog niet hebt, dan... Precies. En Amoro shoot Sanna. Want, kijk, ik heb het al jaren meegemaakt. Dit ding gaat al, boy, 2011 volgens mij. Ja, dit gaat al. Begon het 7 of 8 jaar nu al. Ja, en het was elk jaar lid. Elk jaar veel poeder, elk jaar veel mensen, elk jaar veel gezelligheid. Die van 2013? Ja. Die van Yellow Claw? Legendary. Ja, legendary lustig daar. Maar dat is dat heel ding toch, daarom vraag ik me af hoe deze gaat zijn. Want het is niet meer op plein toch? Klopt. Het is nu op boulevard. Maar nu 2 dagen. Met een pagwaton. Snap je wat ik bedoel? Met een pagwaton. Dus if you know aan waka, avond 4-daagse of zo, maar je denkt van ik zou wel een dagje willen lopen, wandelen met de gang, met de squad, met de kring, Poeiri, alles. poeder en muziek en heel veel gezelligheid om je heen, die zaten. Dan een pagwaton toch. En dat is dat ding. Daarom vraag ik me af van, wat gaat lustig dit jaar allemaal doen gewoon? Want nieuwe locatie, groter,
Gewoon popcorn. 2 dagen. Hey. Popcorn. Boef. Busy. Hey. Lustig is getting busy, man. Laten we eerlijk zijn, man. Ja, man. Laten we eerlijk zijn. Ik ben gewoon benieuwd, ik wil weten wat het wordt. Ik ben elk jaar daar, dus dit jaar wil ik het sowieso ook niet missen. Maar ook van misschien de man zitting. Meer, want ik hoor dingen toch, dat het terrein biggie zo en iedereen komt aan zijn trekken, want de man op een hoekje voorbij te Ghana. Ja toch, meer voor area. Huis draait dappen, er is een kinderruimte, dus alle de babymama's refi. En Luko, Mino, Corrie, ik weet niet, let op je kinderen, want waterslide de standaard ode. Hey. En ik ben geen kleinkind meer, maar ik heb wel nog steeds een moeder en een vader. Dus ik ben nog steeds kind. Dus waar ga je me vinden? Net daar bij die kidzone. Net daar bij die kidzone. Weet je waarom? We gaan spelen. Nou, maar Hey. Apagua sowieso Dat spelen. is Dat sowieso, bedoel ik. Apagua sowieso. We gaan Sowieso spelen. spelen. Maar ik denk dat Apagua die zie je take waterballon mee, Ik weet niet van, ik weet niet van. waterpistool. Tuurlijk, tuurlijk. We gaan kunnen een hem. beetje. Hey. We gaan hem. Lustig, normaal zetten we hier trabigi locatie. Om te gaan redden en te spelen. Dan gaan we rustig staan. Ah, no go play modo man dat is. Nee toch, modo nee modo. En kom bigo tegen Wansa, want dit ding maak ik gewoon elk jaar mee. Dat is maar ook een andere aan. Je moet Van niet ja, vies je moet niet vies maken. maken. Kom maar niet vies maken. Als je niet vies wil worden, blijf thuis. Of kom met een plastic zak om jezelf of zo. Gedonder. Maar, eenmaal daarover gesproken, wat vinden jullie van? Want misschien wat dus aan op Facebook, dat is mijn potty. Ja, die mensen zijn dat heel Pagua ding aan het verpesten. Want dat ding lijkt meer op commercieel dan echt Pagua en zo. Maar wat vinden jullie zelf? Vinden jullie dat we precies gewoon Makandra of moet het gewoon een Hindustaans feest blijven? Nee, we appreciëren Makandra. Dat moet het gewoon blijven. Want ik zag ook een heleboel racistische comments en Juist, noem maar op. Dan DC Black man zo. Het hoeft niet die kant op te gaan. Het Want is- dat even goed kunnen we ook zeggen, 1 juli, dan moeten jullie ook. Dus Oh, ja. Kom niet naar Ik wil- de stad. ik wil gewoon, Come on. ik wil gewoon één ding zeggen bij deze hoor. Je kent die gele ster op onze vlag toch? Zo. Het heeft 5 punten. Ja. En ik ga niet eens de betekenis daarvan komen Nee, noemen. nee. Hoe allemaal sap dat Sranang naar Moxie Patu. Iedereen is hier. Makandra, we alamalαμuli bi Makandra. Makandra. Is dat toch Moxie Patu? Je hebt gele mensen, blauwe mensen, Oranje paarse mensen. mensen en vooral Pagua. Vooral Pagua, alle kleuren en geuren. Maar we gaan niet over geuren. Uwasa, Nou, dit- komen jullie fresh. Nou, dit Is dat toch? de neutrale locatie. Maar wat ik wil zeggen, we gaan niet doen alsof er feesten zijn die maar voor een bepaalde etnische groep gehouden worden. We weten allemaal dat 1 juli dat iedereen in de stad is. We weten allemaal dat 25 november Ja. dat iedereen in de stad is. We weten allemaal dat 5 juni dat iedereen in de stad is. En dat Schoten ook al hoort, die dat zo. 5 juni. Dus daar dacht ik ook even, like, Nou, wat mis het ik? is 5 juni. Dingen toch, een Chinese immigratie, no? Of ik weet niet wat, maar is het. Anyway, 5 juni hoeft er niet eens iets te zijn. maar we zijn allemaal Iedereen is gewoon in de stad gewoon, omdat we lid zijn en we dat gewoon kunnen. 5 juni, 6 juni en 7 juni. En wanneer het Pagua is, zijn we allemaal bij Ja, maar wat ik wil zeggen, gaan jullie niet te ver zoeken. Kijk, als jij je aan je Pagua element gewoon strak wil houden, Ja, mag je dan toch ga je vieren? gewoon niet naar lustig. Of dan ga je gewoon niet uit waar er een party is. Ja, Je hoeft niet daar te zijn. Je moet het zo zien. Je hebt een vissa thuis, je hebt een kerkdienst thuis. En iets verder in de straat is er iemand jarig. En die persoon wil feesten. Precies zo is er Pagua. Maar lustig, je wil feesten. Omdat we dat doen gewoon. Snap je zo'n voorbeeld? Want Het eigenlijk slaat kom toch ik er niks, niet hè? uit. Ik Maar probeerde dat te begrijpen. het is gewoon wel love op. Gewoon. Ja, Dus love op voor jou, is- man. is Je laat het met me hebben vandaag. Eerlijk? Maar als jij me snapt, Zet het dat niet is- in dat deze is- dat comments. is belangrijk. Niemand wilde iets in de comments, hè? Niemand wilde iets Wat, in nu de wil je comments. naar mij komen, Ah, hè? Even, Teun. Nu wil je even. naar mij. Als Wauw. jij me snapt, dan vind ik het gewoon mooi.
we komen om te feesten en we disrespecten niemand of wat. We gaan gewoon puur gezelligheid maken. Maar over gezelligheid gesproken, Pagwa, Walosani, je ziet dat ontwikkeling dit, maar ook in de muziek. Ja. Want misschien wel, maar je zijn, Die ontwikkelingen vind ik echt mooi. Ja. Als we zeg maar als we over signen praten, wil ik misschien ook gelijk even een flashback geven naar de massa zijn vorig jaar. About man like Oud, man like James Francis, Adika. man like Adika, woman like Adika. Maar ik zou zeggen man like Alec Petrus. Yes. Er zijn een heleboel mannen gesigned. Overseas. Overseas. Maar We weten van het verleden weten we ook nog van Damaru. Was bij Top Notch en die is vorig jaar dus daar weer gesigned. Ja. Bij Campy College of zo. Ja. Maar lokaal Wallomang is signed toe. Klopt. Ook Damaru. Ja, Damaru zelf zijn nu nieuwe artiesten. Maar zijn one to legends. Ja. Ja. Ghetto Crew. Ja. En we kennen Ghetto Crew niet van eergisteren of van vorig jaar. Atupumpelling itebo. Atukupeleng, atukupeleng. Zo dat ik. Uta pude, azukai zukoide. De bak in. Rector bij jullie zo. De bak in. Red, Eerlijk zijn man. Ganning. Hey. Eerlijk? Als jij ze niet kent, boy, dan moet je sabier. Ja, nee, dat mag Dan ben je te jong om woensdag naar die pre-pack office te gaan. Want na 18 plus, Nee, Archie. check je ID. Ons Ugotapa signing, Sunny. Ja, Binnenkort krijgen we nieuwe ID-kaarten. elektronisch. Elektronisch. Ja. Dus alle ontwikkeling, ik moest dat even erin zetten. Elektronisch gesproken, Facebook en Insta de laatst ook een story. Hey. En ik Shiva des maar in Ik lauw. de mee broeien. Op plaats dat je schoolwerk gaat doen. Ik moet wat post geven man toch. Want dat moeten we niet vergeten. Hè. Ik denk Facebook is gewoon een app hoor. Ja, maar ik maak naar zuurstof. Nee, nou hier In community. Facebook kan ik ook minder mijn adem. Het lijkt echt daarop. Maar al met al gaan we het hebben over de signings. Dat mag zijn. Dat mag zijn mensen. RTF, Ja. Real Thing Familie. Ja. En ik wist ook niet dat die jongens al zo lang al ook bezig waren. Want migo Google toch, Hey. YouTube, Alasani. Er Je was- wat Sani Sonamo. Underground. Hey. En dat is een Nederlandse platform. Hè. Dus dat. En de die mannen zijn dit jaar gesigned bij Damaru. Maar we hebben research gedaan en de mannen hebben 2016 een Tsunamo Underground sessie gedaan. Maar dan hebben we tunes met 100 plus k. Ja man, views. ik denk dat die mannen op wat zijn. Zaterdag dus Dama, Leiden Boy Boom, ik heb sowieso goed, ik heb zeg maar goede vibes gehoord van de boys. Dat ze Ja. op dingen zijn, Sano Kong, dus stay tuned gewoon die zaterdag. Sowieso zullen wij ook een heleboel naar buiten brengen als zij dingen naar buiten brengen, want Ja, je weet ja, we ja, hebben het ja, over ja. alles. Absoluut. En dan heb je Sonneman. Sonneman. Hey. Die man maakt moves de afgelopen Ja, tijd. ja. Van eigen feestjes tot we shama, ik ga buitenland, ik ga zit zo. Maar ik heb ook gezien dat Sonneman ook een handje had in die tory met die guys die Damaru heeft gesigned. Bij dat van die Tsunami. En ik zijn logo ook. Juist. Maar los van, over zo'n Ammanse logo gesproken, is hij volgens mij ook sponsor bij een boulevard. Lustig. Werkelijk. Sonneman, je bent op Je dingen. bent jongen. Sonneman, je broer. bent op dingen. Je bent op Echt dingen. Maar vaak groep neem voor Sonneman, samen zijn. It's a fam thing. It's a Juist. fan. Ja. It's a fam It's thing. a fan thing. Zijn jullie familie allemaal van Juist. elkaar of zo? Broers, Waarom? neven, Sunny. Laatst me behoor wel live op Facebook, waf de man. Nou, het was niet één van die boys, maar volgens mij was man bij een power de man. Want nou, want toen man van man, dus ik zei hem ook nog van. We zijn ook benieuwd naar nieuwe muziek, ik kan man bij drop wel link. Dus je ziet dat als een Oké. Er is wel animo, de boy up fans. Ze hadden ook een optreden laatst. Dus Biggie optreden, Shansia. Ja man, dus die jongens zijn gelijk lekker bezig. dat. Nu wil ik wel de eerste tune gewoon online horen, zodat
het publiek kan geniet vindt. Anders massa gaan naar een show, is dat toch? Maar zo zie je ook dat getekend zijn in Suriname ook al wat is. Ja. Die jongens betekenen wel veel voor hun artiesten. Ja. Als je Maar gelijk- tekenen begint niet nu, we kennen ook nog de Cubics Records die Klopt. bestonden. Absoluut. Ja, er hadden ook een aantal artiesten onder zich. Juist. Music Steroids. Music Klopt. steroids. Die absoluut. ook een aantal artiesten onder zich. Dus als hij go, ik vind het mooi, Sonneman, Damaru, Milop van weer Power. Ja man. Systeem, eigenlijk als zeg maar als mini, als semi OG's, want ik denk niet dat jullie al klaar zijn, jullie gaan nog heel veel meer doen. Maar als een beetje de kleine Biggie Dagoes, Milop dat weer Power de Moro Jong waren gewoon. Dus dat is gewoon love. Sowieso pave the way man. Ja, nou. What's What's next? What's next? We have said nee. Ik zag ook iets van een dame hè. Hè? Hoe Weet heet ze niet. ook alweer? Een rapper, een nieuwe dame, ze rap. Maar ik vond het zo uniek, want je hebt je had Miss D, maar daarna had je niet echt veel female rappers die echt Oh, Caroline? Volgens mij. Caroline? Ja. Ja. Of zegt hij die andere ook? Kan ook die andere zijn. Welke andere? Alia on the beat. Ja, Oh, klopt. nou, Maar die ken ik niet, man. die ontwikkelingen gewoon dat meer female rappers ook echt naar Juist. boven komen. Ja, dat is wel vind vast ik lit. top. Ja, man. Echt, ik vind het top. Doe je ding, dames. Ja man. Zo, Denk. als jullie zeg maar geen extra nieuws voor ons hebben gebracht, Nou, dan denk ik dat dit het is. take it away. Dan denk ik dat dit het is. Check, we zijn er lang niet geweest. We zijn er na lang weer, is dat toch? Je ziet het, nog steeds met z'n drieën. Nog steeds lid. Nog steeds love op. En nog steeds met meer nieuws voor jou, is dat toch? Absoluut. Altijd. Is je boy Dance Baby in Hey, it. hoe vergeet was aan? Follow me op Instagram, check.sl. You already know what it is, man. Hey, we gaan hem niet meer followen. En je gaat het, we gaan één ding zeggen. Dit ga je niet meer komen doen. Hè? Alsof je webpage het belangrijkste is hier. zo. Maar dat iemand tegen, maar dat zijn tegen man. Follow mij, Vera Music on Instagram. En je weet hoe dat ding is, we komen steeds met meer en meer en meer en meer. En volg me ook op Facebook, @RandallVera. Ja mensen, probleem, camera, Kiri, is dat toch? Ja. Je berekent, er staat niemand achter de camera voor ons. We doen het allemaal zelf. Dus wat we nu willen zeggen is, we willen nog steeds netjes en beleefd afsluiten. Uno go uit dat model gewoon zomaar. Dus mensen, één ding, follow me. That's baby. Hey, bij deze sluiten we die aflevering af. Check ons, check de page, subscribe. Op weg naar 1000 subscribers. Check hier zo op Facebook, check hier zo op YouTube, is dat toch? Instagram. Check hier zo op Instagram. En check deze drie boys gewoon hier zo. Weet je waarom? Omdat we